Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe vlog over de Astra GSI. Op dit moment heb ik de achteras onder de auto vandaan liggen. Die wordt helemaal strak gemaakt, die wordt gespoten. Dus veel plezier weer. Nou, zoals ik al aangaf, heb ik al een nieuwe achteras liggen. Deze achteras komt van een 5-deurs Opel Astra F 1.6. Ik heb die bij eind van vorig jaar op de sloop gevonden in Duiven. En die was aardig roestvrij. Die gaan we deze week verder kaal maken en spuiten. De as is er dus af. Even een close-up. Dan zie je toch dat het wel vrij naar is. Gaan we nou eens vergelijken de nieuwe as met de oude as en welke verschillen we dan zien. Dan zien we allereerst het steuntje van de handremkabel. Kijk, die zit hier, bij deze zit hij er wel op. Nou, gelukkig zit die met een bout vast, dus dat gaan we losmaken. En dan kunnen we die ook gewoon overzetten. Het volgende verschil zit er in de as. Dan moet ik hem even optillen. Jullie zien hier dat dit slechts gewoon een lege ruimte is. Er zit geen stabilisatiestang in. Dat vertelde ik eerder al, dat in de GSI een extra stabilisatiestang zit. En op de 16 kleppen zelfs 2. Dan gaan we dan kijken bij de oude as. Dan zien we hier inderdaad die extra stabilisatiestang zitten. En hieronder dus de tweede stang. Hij is aardig verroest. Daar gaan we natuurlijk even wat aan doen. Dan gaan we eventjes een strijptol met een schuurschijf overheen halen. En dan gaan we hem overzetten. De rubbers, natuurlijk wat uitgezakt. Heb ik bij die al nieuwe in laten zetten. En verder zijn de assen eigenlijk volledig overeenkomstig. Met één verschil, zag ik. En dat verschil is hier te zien. Er zit een gat. Die is bij deze as kleiner dan bij deze nieuwe as. Ik kan niet helemaal nagaan wat daarvan de bedoeling is. Volgens mij is dat niet heel belangrijk. Kunnen zien is de stabilisatiestang aardig gecorrodeerd. Nou, dan gaan we in ieder geval eventjes een slijptol overheen halen en daarna opnieuw lakken, zodat het er wat beter uitziet. Voor het schoonmaken van de as gebruik ik een slijptol met schuurschijf erop. Dus je moet niet een harde slijpschijf gebruiken, want dan verlies je te veel materiaal van de as. Dan wordt het ook niet vlak. Dus een schuurschijf werkt daarvoor prima. Nou, zoals jullie kunnen zien is het meeste van de roest nu weg. We gaan de torsie-as straks eerst ontvetten, dan in de grondverf zetten, vervolgens goed laten drogen en in de definitieve lak zetten, zodat hij daarna weer goed beschermd is tegen de roest. Dan gaan we nu aan de slag met de tweede torsiestaaf. Wat je bij deze kunt zien is wel grappig. In het midden van de torsiestaaf heeft een rubber gezeten. Daar zie je dat de as dus niet verroest is. Dus je ziet hier dat de zwarte lak nog op zijn plek zit, terwijl vlak daarnaast direct de corrosie zichtbaar is. Nou, we gaan deze ook even schoonmaken, schuren en spuiten.
Nou, we zijn inmiddels volop bezig om de assen helemaal kaal te maken. Helemaal kaal is niet de bedoeling, maar wel in ieder geval om alle roest goed te verwijderen. Het meeste is oppervlakteroest, dus dat scheelt. Dat is wel goed te doen. Inmiddels hebben we de 2 torsie-assen in de primer gezet. En die kunnen nu even goed drogen. Zodat we uiteindelijk straks mooie strakke as weer kunnen terugmonteren. Gisteren de as in de primer gezet. Vandaag gaan we hem voorzien van een goede laag lak. En dat doen we dan nog een tweede keer. En dat zal dan aan het einde van de dag zijn hopelijk. Als we dan hier kijken naar de 2 torsiestaven. Dan zien we dat we die al in de eerste laag lak hebben gezet. Dus die gaan we vandaag voor de tweede laag doen. Toch maar bezig zijn, gelijk maar eventjes de trommels voorzien van een laagje coating. Bij nieuwe auto's vanaf de fabriek wordt netjes de trommel meegespoten. Nou, dit zijn natuurlijk al lang niet meer de oorspronkelijke trommels die de GSI had toen hij uit de fabriek kwam. Als je dan nieuwe remschijven krijgt, dan zijn die trommels gewoon kaal. Met als effect dat het volop gaat roesten. Het is eigenlijk altijd oppervlakte roest, maar het ziet er gewoon niet zo mooi uit. Natuurlijk hebben we hittebestendige lak gebruikt. Dit is de eerste keer lakken. Ik zal dan, als dit uitgedroogd is, nog een tweede keer doen, zodat er een goede laag op zit. Zo, dan gaan we nu de torsieassen weer monteren in de gewone as. Van daaruit weer verder. Zo, dan doen we er even wat vaseline op. Dus enerzijds natuurlijk prima tegen de roest, maar anderzijds schuift daardoor die as natuurlijk een stuk makkelijker op zijn plek. Zo, we gaan nu de naven met de remschijven weer monteren. En daarvoor is het even zaak dat vooral de pasvlakken, die zien jullie hier op de as, dat die goed schoon zijn. En de plekken waar die op de naaf tegenaan komen, die moeten ook brandschoon zijn, want dat is heel bepalend voor hoe het wiel straks recht onder de auto staat. Dus dat gaan we nu doen. Toen ik de as van de sloop heb gehaald, waren dit ook de
vlakken die ik goed in het vet heb gezet, zodat er geen roestvorming zou optreden. Want idealiter wil je voorkomen dat je hier moet gaan schuren. Jullie zien wel iets van bruine vlakken. Die zaten er al op toen ik de oorspronkelijke naven ervan afgehaald heb. Dus daar zit ook geen oneffenheid. We pakken nu de naaf er even bij. Dan zien we dat er ook bij deze afdrukken zitten van de vorige as. Opzoeken met welk moment deze bouten vast moeten. En dan pak ik ook de momentsleutel er even bij. Nou, als we dan de aanhaalmomenten opzoeken, dan zien we hier een plaatje van de asopbouw. Gaan we naar de aanhaalmomenten kijken voor de wielnaaf en de wiellager unit. Dan zien we dat we eerst met 50 Nm moeten aandraaien en daarna nog 30 graden verder en 45 graden verder. Dus dat gaan we nu doen. Zo, dan draaien we naar 50 Nm. Dat doen we natuurlijk kruislinks. Zo, de achteras is nu weer helemaal in elkaar gezet. Lagerhuizen zitten er weer op. Stabilisatiestangen zitten er weer op. De steuntjes voor de handremkabel zijn weer gemonteerd. En nu is nog even wachten op wat onderdelen. Ik heb de rubbers die op de veerschotels moeten nog besteld. Dus daar wachten we even op. En tot die tijd gaan we nog wat doen aan het tactileren. Dus vooralsnog blijft deze as eventjes in het schuurtje liggen in afwachting van montage.